Je moet je muts gewoon in de raad houden, want anders ben je wel kwijt natuurlijk. Hè. Dan wist je achter het net. Hè. Maar ja, het is wel heel gezellig. Gisteravond toen heb hij iets te diep in het glaasje gekeken en dan heb je minder zicht de volgende dag. Mijn vader die was een beetje een bekende boskoper. Laten we het maar op die manier uitleggen. Als mensen niet weten wie ik ben, dan zeg ik altijd dat ik de zoon ben van Chris Stolwijk. En dan weten ze vaak wel wie ik ben. Ik lijk ook een beetje op hem, dus dat helpt. Altijd lachen, altijd humor. Met de meest gekke outfits, de carnaval in. Dat was Chris. We hadden ook nog een keer een koets met paarden. En toen was hij prins en ik was een hofdame. Ja. Nou, en het was toch leuk. En het sloeg toch aan. En iedereen had echt zoiets van, kijk die twee daar nou toch zitten, hoe gezellig. Geweldig! Alles is geweldig! Ik doe voor jullie nog even ene jel. Ziek, ziek, ziek! Ziek, ziek, ziek! Ziek, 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 ziek! Hij heeft er wel altijd een liefde voor blijven houden. Hij deed ieder jaar nog graag mee met de optocht. En hij vond het ook altijd wel mooi om soms even zijn gezicht te laten zien. En gewoon even te genieten van het kleine clubje wat ze ooit opgericht waren. Hoe dat uitgegroeid is in de loop der jaren. Als ik zie hoe het leeft in het dorp. Prachtig toch? Hoe dat, ja, mooi. Dan doe je wat. Ik zeg het wel meer, als er boven Polonaise gelopen wordt, ja, loopt Chris voorop. Ja. En er zitten nog een paar kroosappers, dus... Die lopen er kort achter. Ik ben geen gelovig mens, nee. Maar ik denk dat hij wel meekijkt. Jawel. En ik denk dat hij het ook heel mooi zou vinden. Als het maar gezellig door blijft gaan. En als mensen er met zoveel enthousiasme aan mee blijven werken, dat zou hij natuurlijk prachtig vinden. Aaien touw, hè? Aaien touw, hè? Aaien touw.